Ontwikkelaar reageert op brandstichting. Het was het verhaal van deze week. Dus werd eerder aan het begin van de week 3 auto's in brand gestoken in de Frederikstraat. Een dag later een container. En de ontwikkelaar, die laat weten, mijn naam is Erik, heeft extra gereageerd op de situatie. Hij zegt zeer verslagen te zijn door de brandstichting, maar wil vooral de communicatie open houden. En hij legt uit wat hij aan het doen is in de Frederikstraat. Hij heeft na een dramatische gebeurtenis waarbij hij een overlevende was van een vliegtuigongeluk besloten zijn inzet, zijn geld in te zetten in het mooier maken, in het opknappen van Curaçao. Hij zegt, ik ben in Curaçao, ik heb altijd hard gewerkt, mijn dochters zijn hier geboren en opgegroeid. En ik heb in de Hoogstraat nu een project waarbij ik het mooier wil maken, monumentale panden wil gebruiken voor het eiland. En hij betreurt dat er allemaal wordt gezegd dat het buitenlanders zijn die de mooie stukjes op Curaçao proberen in te pikken. Dat is allemaal niks van waar. Hij zegt, ik ben hier op Curaçao omdat ik gezamenlijk het land mooier wil maken. Dus hij hoopt dat het